Het wie het noffelijk waar, de zinnen er even bij, bewolking. Maar ze zou het net luwen, maar toch in wij het betere waar van Nederland. Misschien het wordt oorwaar. Joen hebben kans op een beetje rein. Daarna een droge periode en dan is het tijd van vannacht. Vannacht vanuit het westen waai rein, maar een buiig karakter, maar kans op tonger. Geldt vooral voor het kustgebied en het watergebied. En hege temperaturen, zo'n 8 graden. De zuidoostenwind matig of zwak en die kan in het watergebied letter vannacht wel eens vrij krachtig worden. Dan zetten we terug naar morgen. Dan hebben we in de maand eerst nog wat rein. Dan een droge periode ontdeel we de midden. Daarna weer wat rein. En de temperaturen morgen zijn 14 graden. Een milde dag. Maar de zin komt er net of nauwelijks aan te pas of het zoal in het watergebied wezen moeten. Het waar had morgen wat een zoel karakter. Maar een matige en vrij krachtige wind die meer en meer het zuiden en het zuidwesten op ziekert. In de nacht opklarings en dan zetten we terug naar het vooruitzicht. Ja, dan komen toch wel die waanzin in. Maar je eerst nog droeg waar, letter de buien, een beetje zinnen en een temperatuur om het bij de 10 graden heen. In de nacht van woensdag op donderdag komen ze op wierte sneeuw, jawel, wierte sneeuw. Donderdag weer een paar buien en staan 8 graden. En op vrijdag hebben we de halve graden staan maar een buiken, maar ik flink wat zinnen, een mooie opstap naar het Peerske-weekend. Wel moet ik bij het vooruitzicht zeggen dat woensdag vooral een roege dag wezen zal, maar een stormige wind. En het Peerske-weekend, nou, een paar buien, maar ik zinnen. We moeten morgen maar weer even in het waarschuwen.